Binnenkwart in de bioscoop. De film Stier. Maak het er onder oren Emiel van de Hoenekop. Dadelijk live in de livestream. Kun je mooie vragen stellen. Ik zal hem zelfs ook even vragen stellen. Maar de vraag is vanzelfs: hoe bekend is die film nou eigenlijk? Dus ik doe een geheel onrepresentatief onderzoek hier in de Louter Binnenstad. Om de meesten te vragen: wat zei dat hun nou? De film Stier. Geweldig. Ken je de film Stier? Nee. Nee? Nee. Nee? Wat is voor film is dat? Dat is de film van Emiel van de Hoenekop had hij gemaakt. Emiel, oh ja. Ken je dat? Die ken ik De wel. Hoenekop, Ja. had je daar wel eens van jet? Ja, zeker. Die jongen werkt vlak bij me, dus dat komt wel bekend voor. Ja. Nou, je had een film maken Ja? en die draait je binnenkort in de bioscoop. Oké. Nou, misschien is het wel een aanrader. Hè? Dan kan maar slecht waar of zo, dat wel wezen kan. Ik weet dat hij alweer share gaat, maar dan houdt het op. Is de film over haar leven? Wat is dat? Nee, de film heet Stier. Stier. Nee, ken ik helemaal niet. Hebben Sie gehört von den Film Stier? Nee? Das ist eine neue friesische Film mit viel Humor. Oké, Ja. dat is goed hè? Stier. Nee, daar heb ik nog niet van Wij gehoord. hebben wel, wij gingen net bij de bioscoop hebben wij gezien online. Ja? Want we gaan naar de bioscoop. Oh, je gaat naar de bioscoop? Ja, en toen zag ik wel dat er een film is, die Stier. Nooit van gehoord. Nee? Nee, Dat is een nieuwe Friese actiefilm. zeg me niets. Nee, zeg maar niks. Waar komt bij? Franeker. Een soort van, ja, lachfilm. Oké, een humorfilm dus. Ja, een humorfilm. Nou, ga ik eerst wel eens even op onderzoek uit over die film. Heel vaag. Huwelijkop. Ja? Ga je wel eens naar de film? Nee, Nee? nee. Zou het je leuk lijken om naar die film toe te gaan, Stier? Daar heb ik er eigenlijk geen tijd voor, jongen. Nee? Nee. Waar heb je het zo druk mee dan? Ja, dat weet je toch. Heb je alles uitgelegd. Oh ja, oké. De straathandel, hè. Ja, De nou, junkies. Ja, oké. Ja, Hoi, hoi. oké, hoi. Hele volle willen dagelijks bij de livestream. Like de video. Stuur een reactie. We behandelen het in de livestream. Dus, schwimsa. Geweldig.